vandaag niet als wethouder, maar mag ik een fantastisch applaus voor de pleezangers van Oud-Geleen. Want wie kent een Shutters evenement beter openen als met Limburgse muziek van eigen bodem. Pleezangers, hartstikke bedankt dat je vandaag de opening hebt willen verrichten van ons bedrijvenscheten. Dankjewel. Beste lui, beste dames en heren, kenjer, mogen ik namens de Stichting Bondsfeest hartelijk welkom heten hier op de Schutterweg in Oud-Geleen, zeggen we dan. En dan zegt Peter Jansen, ja, maar dat is niet Oud-Geleen, want we zijn eigenlijk te gast in Beekdalen. Het is net een paar meter van de weg af en daar ligt de grens. Dus we zijn in de gemeente Beekdalen, maar het is het Schutterfeest van Oud-Geleen van Schutterie, Marcelinus en Petrus Oud-Geleen. En de Schutterie wil dus hartelijk welkom heten hier op de Schutterweg. En ik kreeg dus al de vraag, wie oud is de Schutterie nu precies? De Schutterie is de oudste vereniging van de wereldstad Geleen, opgericht in 1639 en bestaat dus nu 387 jaar. En gisteren over een fantastische receptie mogen houden om het 384-jarig bestaan te vieren. Dat is er dan altijd op zo'n bondsfeest wat één keer in de 5 jaar plaatsvindt. En ook een hele hoop jubilarissen variërend van 25 tot 60 jaar lidmaatschap van de Schutterie. Dus traditie en folklore zijn geborgd in die Schutterie en horen er geer bij. En de Schutterie, beste lu, staat onder leiding van iemand wat die heel bescheiden in het hoekje staat, de voorzitter Jeroen Baatsen. En hier zit allemaal, of de meeste van u zijn binnengekomen aan de andere kant van de witte tent. Daar sting vurig klaar. Deze man met deze prachtige padjob, dat is de keizer van de Schutterie, Frans Pluimers. En keizer was als ze 3 jaar achtereen koning best geweest. En Frans is dat geluk en in 2007 is hij tot keizer van de Schutterie geïnstalleerd. En dat is een benoeming voor het leven. Dan even ziet je René en Henriette Kramer als koningspaar van dit jaar. René heeft de vogel afgeschoten en Henriette, zijn vrouw, is de koningin. Dus zo ziet dat uit als wie het koningszeten wint. En het koning is natuurlijk een hele belangrijke functie binnen de Schutterie, want zonder zilver gaat de Schutterie niet de straat op. Die belangrijke functies zijn hier bij de opening erbij gezet om ook te laten zien wie dat werkt en wie dat gaat. Want je ziet vandaag heel veel shutters in burgerkleren omdat ze hellend werken zijn om dit feest voor u mogelijk te maken en een enkele geuniformeerde. Ik ga niet heel lang kallen, maar ik ga toch een paar dingen zeggen en een paar u ook nog extra bedanken. En dat begint met, als ze zo'n bondsfeest wie dit wil organiseren, is het meest belangrijke wat ze nodig hebben een terrein, hoe ze terecht kent, hoe ze kunnen schieten, hoe ze kunnen parkeren, hoe ze dat kunnen houden. En verprijzen ons enorm gelukkig dat de familie Vroemoed Oud-Geleen deze terreinen, dit fantastische terrein, beschikbaar heeft gesteld. En daar willen we ze heel hartelijk voor danken. Wij voor ook willen bedanken zijn de buren, de familie Philips Otte. Die zitten aan die kant, die ook 's nachts faciliteiten beschikbaar stellen. Stroom, water, afvuur. Want ook zonder jullie kost je voor dit feest niet houden. Natuurlijk hebben ze voor een feest te organiseren vrijwilligers nodig. Die ziet je rondlopen, de meeste in rode t-shirts. Sommigen in andere kleuren kleden. Maar dit weekend zijn er ongeveer 100 vrijwilligers actief om dit feest mogelijk te maken. Bezoekers, die zijn er natuurlijk, die waren er gisteren, die zijn er vandaag en die komen ook morgen, want dan is het echte bondsfeest. Maar een feest als dit organiseren kost heel veel geld. Er zitten heel veel faciliteiten staan, er zitten tenten staan, er zit heel veel stroom in, er zitten allerlei andere dingen bij die nodig zijn. En geld, daar hebben we ook voor nodig. En daarom zijn we voor u allemaal als sponsors enorm dankbaar dat je dit bondsfeest in 2026 financieel mogelijk maakt. Want daardoor kan de Schutterie ook nog gaan overhouden en door de komende jaren opteren, want een vereniging in stand houden kost veel geld. Dus vooral een applaus voor uzelf. 1000-maal dank namens Schutterie Marcelinus en Petrus. En de sponsors zit je allemaal wel door immers gek gebeld of je wilt meedoen of je wilt sponsoren. Want daar heeft er een sponsorcommissie voor. Die kan ik niet allemaal noemen, want je weet we u benaderd heeft. Maar één persoon uit de sponsorcommissie wil ik wel een groot applaus voor vragen. Want dat is de dame die administratief heel veel geregeld heeft, die nagebeld heeft, die voor van alles gezorgd heeft, ook vandaag weer. En dat is Ingrid Zelen. Daar wil ik graag een applaus voor. Je zit hier vandaag natuurlijk om te commerciëren, op te proeven van die shutterstraditie. Wij van u hebben eens geschoten op zo'n boom. Dat zijn er niet heel veel zenig. Volgens mij steken een paar de hand maar niet op, terwijl ik weet dat ze kunnen scheten. Maar
Het is natuurlijk heel belangrijk om de veiligheid in acht te houden, beste lu. We hebben bewust uw gegevens moeten registreren. Dat is ook wettelijk verplicht, omdat scheten niet zomaar het is. Dus denk ook nog met drank en scheten, zeg ik heel duidelijk erbij. Het moet gezellig zijn, je mag het eten, je mag het zeker ook in het drinken, maar houd wel in de gaten dat het veilig blijft. Bij de buksen die hier achter u zit, voor de scheetbuim, daar staat in de buksenmeester. De buksenmeester is de baas. Die bepaalt of er geschoten wordt en wie er geschoten wordt. En als hij vindt dat immers niet meer in staat is om te schieten omdat het niet veilig is, zal er dat zeggen en dan is dat ook wet, zeg ik maar meteen erbij. Dan geef ik ook dadelijk instructie wie de buks werkt. Dat is een hele aparte systematiek, dus luister er goed her. En dan zal ik ook zeggen dat je daarboven op die hele kleine zwarte bulkjes die aan die latten zitten, dat je daarop moet gaan schieten. En niet op de latten zelf en nog niet boeten de bak, maar op die kleine bulkjes. En die bulkjes, dat werkt dan van links naar rechts en van boven naar onder. Dat is de logica. Missen is mis, wat het eigenlijk simpeler kent het niet. En uiteindelijk heet het erom bij straks de meeste punten uit afgeschoten. Ieder drietal, ieder shutter shot 3 keer. En ieder twee... Ja. Iedere shutter shot 3 keer, dan komt de volgende van het team en dan de volgende. En uiteindelijk zit je er 2 ruin, dus iedereen komt 6 keer aan schieten. Dan weet je dat ook alvast, maar ook dat krijg je ter plekke te horen. Het is belangrijk dat je bij je eigen boom schiet. Je hebt allemaal een boomnummer doorgekregen. Daar zit je op geregistreerd. Er wordt ook opgetekend wat de resultaten zijn, zodat de telcommissie straks ook kan bepalen wie de winnaar is. En dat doen we eigenlijk op dezelfde manier zoals dat morgen bij het grote Bondschuttersfeest ook heet. Dan schieten 6 stallen. Die moeten 18 punten afschieten. Dus zo'n ganse lat van links boven naar onder toe. Maar hier mag ik het vandaag met 3-tallen doen en dus met 9 shot. Even kijken, wat moet ik nog zeggen? De Rebel gaat de eten aangeboden gekregen. Straks is ook hier de barbecue, dat wordt al voorbereid om daar ook te eten. Daar heb je ook bonnen voor gekregen. En in de tent zelf, daar heb je misschien al gezien, daar staat nog een fotoboot. Daar kent je ook nog een team vereeuwigen om te laten zien dat hier bij bedrijven scheten worden bij de schutterie Marcelinus en Petrus. Ik zag het al morgen, het grote bondfeest, maar liefst 23 schutterieën te gast van de Schuttersbond Sint-Gerardus, maar ook de schutterie van Stockholm. En als gastverenigingen uit Zittertgelijn, uit Borren, Bucht en Broek-Zittert. Dus samen 23 verenigingen die vanaf 12 uur formeel binnentrekken. En om 1:15 de officiële opening aan die kant van de wei. En om 2 uur start de optocht, de folkloristische optocht door de straten van Oud-Gelijn. En daarna komen ze naar de wei om te schieten, maar ook om muziekwedstrijden te houden, schoonheidswedstrijden. En natuurlijk ook allerlei andere activiteiten met heel veel schone muziek in de grote feesttent. Maar vandaag hebben we het programma hier voor u op de wei. Ik ga stoppen met kallen. Ik heb al meer dan genoeg gezegd, maar ik moest veel instructies geven uit Jeroen me verteld. Nogmaals, allemaal hartelijk welkom. Ik wens je een hele schone, gezellige middag, een sportieve strijd en dat de beste mag winnen. Maak er een schoon van.